Gemeente Venlo is hard op weg om zich te profileren als een echte cultuurstad. Theater de Maaspoort speelt hierbij een grote rol. Als een van de grotere theaters in Noord-Limburg hebben zij een toonaangevend cultuuraanbod. Theater de Maaspoort is gelegen in Venlo. Venlo is een centrale plaats midden in Limburg. En het theater heeft wel een hele bijzondere plek gekregen, echt aan de Maas. Ook met uitzicht over de Maas. En ja, daarmee is het wel een unieke locatie. In Noord-Limburg zijn we het grootste theater. We hebben 3 zalen. De grote zaal gebruiken we voor musicals, symfonische muziek. De nieuwe zaal die gebruiken we voor nieuwe producties en ook innovatieve producties als caféopstellingen en popconcerten. En de kleine zaal is echt een nest voor jong talent, waar we dus de upcoming artiesten kunnen programmeren. Theater de Maaspoort heeft echt een uniek aanbod. Naast de programmering zoals cabaret, toneelstukken, de populaire shows en musicals, programmeren we ook opera en dans. En dat is toch wel uniek voor deze regio. Onze collega-theaters hier in Noord-Limburg die hebben dat genre minder vertegenwoordigd. En wij vinden het wel heel belangrijk om die regio toch te kunnen laten genieten van opera en van dans. Maar daarnaast hebben we dus ook hele toegankelijke voorstellingen zoals popmuziek, dancemuziek zelfs. Maar ook de grote cabaretiers zoals Joep van het Hek of Najib Amali. In augustus 2013 hebben we onze nieuwste aanwinst geopend, de Frans Boermanszaal. Het is een hele veelzijdige zaal, want we kunnen er niet alleen theatervoorstellingen mee presenteren, maar hij kan ook heel makkelijk omgetoverd worden tot een caféopstelling of tot een staakconcert. Het mooie aan deze zaal is dat hij eigenlijk heel neutraal is gebouwd en daarmee kunnen we ook heel gemakkelijk diverse sferen creëren. En we zien dat dat met name bij bepaalde toneelvoorstellingen bijvoorbeeld een hele intieme sfeer kan brengen. Het theater biedt naast een groot palet aan podiumkunsten ook faciliteiten voor evenementen en congressen. De nieuwe Frans Boermanszaal biedt hiervoor optimale faciliteiten. De Maaspoort heeft tevens een eigen businessclub om het zakendoen in Venlo te bevorderen. De businessclub Theater en Zaken bestaat momenteel uit 50 relaties en die is de afgelopen jaren verdubbeld. Dit is een businessclub waar je dus kunt netwerken en relatiebeheer. Dat zijn gewoon 2 belangrijke dingen die je beide in een businessclub graag wil terugzien. Naast onze businessclub Theater en Zaken organiseren we ook heel veel evenementen. Daarbij kun je aan denken aan een zakelijk congres, een seminar, een bedrijfsfeest of een vergadering. Onze locatie is uniek. Wij zorgen dat het een inspirerende ontmoetingsplaats is voor de relaties en voor de zakelijke ondernemers. En bieden gewoon heel veel faciliteiten. Het Theater de Maaspoort is natuurlijk een hele grote locatie. Laat die vooral niet afschrikken door de grootte van ons theater, maar wij kunnen alles organiseren. Ook voor kleine groepen. Het seminar van 100 tot 300 personen is voor ons ook geen enkel probleem.